Welkom allemaal bij een nieuwe video van de Handwerk Duizendpoot. Dit is deel 2 van de quilt Hanna. Ik heb hem zo genoemd en in de voorgaande video noemde ik hem de quilt Bramble Patch. Je weet wel, met die prachtige stof van Hanna Dale of Hanna Dalen, daar ben ik nog niet helemaal over uit. De vorige keer heb ik jullie laten zien wat voor stof ik heb gebruikt en hoe ik het een en ander aan stof heb uitgerekend wat ik nodig heb. En nu gaan we echt beginnen. Ik vind het ontzettend weer leuk dat je kijkt. Vind je dit kanaal leuk? Geef mij een duimpje. En wil je meer weten over dit kanaal en niks missen? Abonneer je dan gelijk ook eventjes. Hey, alvast bedankt. Gaan wij gauw verder met de volgende stap. Zoals je ziet is het alweer een gezellig rommeltje op mijn bureau. Maar ja, dat is een groot deel van creativiteit. Dat je overal niet rommel hebt liggen, maar ideeën. Laten we eerst even kijken naar de twee panels die we willen gebruiken als centrale punt of eigenlijk als centrum van onze quilt. Ik ga eerst even opmeten of de panels gelijk zijn. De bovenste is het panel met het vosje. En dan kom ik op 79 centimeter. Daaronder ligt het panel met het konijntje. Die gaan we ook even opmeten. Onthoud, van die vos was 79. En deze is natuurlijk 80 centimeter. Ik wist dat toen ik de panels kocht, dat de een centimeter kleiner was dan de ander. Dan gaan we eens kijken hoe we dat gaan oplossen. Want het panel met het konijntje geeft eigenlijk het probleem. We gaan eens even kijken of er ruimte is om aan beide kanten een halve centimeter eraf te halen. Ik weet niet of jullie het goed kunnen zien. Misschien moet ik een beetje naar achteren. Want dan zou betekenen dat er hier een halve centimeter afgaat. Dat kan. Dan kom ik verder niet echt in de knel, zie ik. Ja, dat gaat goed. Dan ga ik ook even opmeten of ze vierkant zijn. Want dat zou betekenen dat deze ook 80 is. Even goed meten. Ja, en hier is die natuurlijk 79. Zo zou ik in de lengte er niks af hoeven te halen. Dan gaan we even het vosje kijken. Of dat ook het geval is. Even zien. Nou, dat zou betekenen dat deze... Even goed kijken. Het vosje zat op 79. En nu zit hij natuurlijk aan één kant op. Ja, wat zullen we ervan maken? Het is lastig om te zien hoor. En het is wel belangrijk. Ja, bijna op 81. Ze zouden 2 centimeter af moeten. Of 1 centimeter aan elke kant. Ja, wat zou een quilt maken zijn zonder uitdagingen. Dan gaan we aan deze kijken of we dan een probleem krijgen als we hier een centimeter afhalen. Dat zal er inderdaad wel een beetje om gaan spannen. Maar het kan wel hoor, zie ik. Het zou wel kunnen. En waarschijnlijk ziet natuurlijk niemand het meer als ze aan elkaar zitten. Als de quilt helemaal klaar is. Ik ga het ook eventjes opschrijven, anders ga ik het niet meer onthouden. Eens even zien. 2 panels. Ik ga het er hier gewoon even opschrijven.
panel konijn is. Jullie zien dat ik daar wel echt heel precies in ben. Want ik weet dat als je in het begin echt loopt te klooien met die maten, dan krijg je het nooit goed. Omdat die dubbelzijdig wordt. Hè? Dus dat betekent, ik zal het jullie ook nog even van dichtbij laten zien, dat ik van het panel van het konijn is 80 cm breed en dat van de vos is 79,2. Dus dan pas ik het konijn aan de vos. En dan moet ik aan beide kanten 0,4 centimeter afhalen. Dan kom ik in totaal op 0,8 uit. Hetzelfde doe ik in de lengte. Het panel van de vos is 80,6 en de panel van het konijn is 79. Dus dat betekent dat ik de vos moet aanpassen. En ik moet 1,6 centimeter in totaal afhalen. Gedeeld door 2 is 0,8 centimeter aan beide kanten. Nou, dat ga ik nu als eerste doen. Om die panels goed in orde te krijgen. Zodat je zeker weet dat die panels gelijk zijn qua maat. Maar hou wel rekening met een halve centimeter natoeslag. Dus ik ga het eerst eens even aftekenen allemaal. Ja, dus van het konijn is die 80 centimeter breed. En die van het vosje is 79,2. Dus dat betekent dat we van het panel van het konijn aan beide kanten 0,4 centimeter af gaan halen. En dat ga ik eerst aftekenen. Met een Soo-line pen en dan wel met een grijze stift erin. Want het is een lichte ondergrond. Alleen het mooie is van Soo-line gaat die grafiet of die grijze kleur gaat er wel af in de was. Wat met normaal potlood niet het geval is. Nou, dan gaan we aan beide kanten dus 0,4 centimeter aftekenen. Dat doe ik met de Omnigrid liniaal van het Quillt uiteraard. En dit is de 45 centimeter. Nee, ik zie dat het inderdaad niet werkt met de Omnigrid liniaal. Nee. Dus die skippen we. Je pakt een geodriehoek. En we meten gewoon hier en daar. Zetten we neer wat 0,4 centimeter is. En die lijn verbinden we dan weer wel met de Omnigrid liniaal, want die is lekker lang. En zo tekenen we hem af. Dan ga ik er eens even bij zitten, want het is wel even een werkje. Je ziet het, ik controleer mezelf wel constant, omdat een klein foutje is echt zo gemaakt. Wat ik al zei, meten is weten. Dus ik heb nu aan beide kanten 0,4 centimeter afgehaald. En nu ga ik heel piekluchtig, ga ik op de rechte lijnen van het panel ga ik het nameten. Of het exact die 79,2 centimeter is. En het moet overal gelijk zijn. Dus daar gaan we. Duim maar. En je moet hem kaarsrecht hebben liggen. Ik dacht al, het klopt niet. Maar ik pak de verkeerde kant van mijn centimeter. Oh, Marianne op zijn sterkst hoor. Het is gewoon goed. Dus dat is 2 duimen omhoog voor mezelf. Yay! En voor iedereen die het ook is gelukt. Dus dat is 2 duimen voor iedereen die het is gelukt. Yay! Dan gaan we nu naar de lengte.
De panel van het konijn is 79 centimeter lang. Dit is de panel met het konijn. En de panel van het vosje is 80,6 lang. Dus daar moeten we even iets mee doen. En de panel met het vosje, waar ik net met mijn derrière op ben gaan zitten. Oeps. Die zou volgens mijn aantekening op 80,6 uitkomen. 80,7. Om precies te zijn, dus dat verander ik even. Is 80,7, want elke millimeter telt. En dan moet ik overbruggen. Even de rekenmachine erbij. Want hoofdrekenen is niet mijn sterkste kant. 80,7 min 79 is 1,7. Delen door 2 is 0,85. Dat is best wel lastig maat, 0,85. En ga ik dus proberen 0,85 eraf te halen. En nu is het ook weer een kwestie van nameten. Is het 80,7 overal? Oké, nu is het aftekenen klaar en dan gaan we naar de volgende stap en dat is het in elkaar rijgen of aan elkaar rijgen. Ik eindig de vorige video te zeggen van nu gaan we de panels aan elkaar maken, alleen dat is natuurlijk niet het geval. We gaan het pas aan elkaar maken als ik 2 tops klaar heb. Dan doe ik er een tussenvulling tussen en dan kwilt ik ze aan elkaar. Tot zover deel 2 van de videoreeks hoe ik Quilt Hanna ga maken. Ik hoop dat je het leuk vond. Geef mij dan een duimpje. Wil je niks missen? Abonneer je dan gelijk eventjes op mijn kanaal van de Handwerk Duizendpoot. In de volgende video gaan we de groene stroken om de panels zetten. Graag tot dan!